Zo, goeiedag allemaal. Ik ben op zoek naar 2020. Volgens mij gelijk het theekant op, daar ben ik niet geweest. Leuk dat je er even ziet. Wil ik even de beste wensen brengen. Ik zou zeggen, op een goed jaar, goede gezondheid en alles wat wenselijk is. Voor mij, zeg maar wat ik ga geven, ik ben nu helemaal los concert, ik heb er zin in, ik kan zelf weer van alles doen. Dus, jawel, ik heb wel gehoord. Ik zou zeggen, fijn dag. En gewoon nog weer, want een tijd staat niet stil. Eens even kijken. Oh, eens kijken.